Kick and Rush, de Premier League podcast van Friends of Sports. Welkom allemaal, nieuwe aflevering van Kick and Rush. En we hebben een heel, heel fijn weekend gehad. We hebben vooral zelf een heel fijn weekend gehad, maar ook voetbalgewijs was het een fijn weekend met Man City Liverpool. Leroy, welkom. Hey Tim, lang geleden. Jelle, welkom. Jij was er jammer genoeg gisteren niet bij, maar nee, wij zijn met ons twee gaan scouten. Want we ik hebben het gezien hoe dat op het, de socials. Ja. Hoe dat het met Leicester ging, met PSV ging. De vier dagen voordat ze tegen Leicester moesten spelen. Dus er moest, en Aurelio Gomez werd ook nog geëerd. Werd de nieuwe ambassadeur van PSV. Dus allemaal links met het Engels voetbal. En daarom zijn we dus naar PSV gegaan. En hebben we daar ook iets gedronken. En dat was eigenlijk niet slecht, Leroy. Nee, die Aurelio Gomez was ook het enige interessant wat er op dat veld gebeurd is. Dat is niet normaal. En dat was vooraftrap. Ik ging net vragen, wat is het scoutingsrapport? Wat komt daaruit? Ik ben heel blij dat wij geen podcast over de Eredivisie doen. Want dat was echt geen plezante match. Totaal geen sfeer ook op PSV. Ja, maar ze zeiden wel dat uitzonderlijk was. Dat de match wel echt, ja, dat echt omdat het wel RKC Waalwijk was, dat niet echt leefde bij de mensen. Ik snap het ook wel ergens, maar... Het was ook een soort veredeld B-elftal. Ja, van PSV dat ook maar aan 30% moest spelen om Waalwijk te Ze hebben wel 0-0 gespeeld in Leicester. Voilà. En ze in willen die terugmatch tegen Leicester absoluut weer. Wel een mooi stadion. Ik vind het wel een plezant voetbalstadion. Dus er zit wel potentieel, denk ik, voor topmatchen. Denk ik dat het wel heel, heel plezant is daar. Donderdag bijvoorbeeld tegen Leicester zou dat wel iets kunnen geven. Ja, dat zal wel. En goede Irish coffees. Ah. Ja, ook onder andere. Sorry, Smulders BVBA, dat was extra bovenop. Dus ja, het was al in, behalve Irish coffee en ik bestel natuurlijk weer dat ene dat nog, uiteraard. Dat nog op de factuur gaat komen van de mensen waaraan we die tickets te danken hebben. Okay, maar genoeg Eredivisie. Dat is in de marge. Dat is allemaal in de marge. Taki, we hebben nu gemist trouwens. Jammer genoeg moest je werken. Nee, ik was niet aan het werken. Ik zat op babyborrel. Dat is veel erger. Ik heb me wel schuldig gevoeld. Zo zaterdagochtend besef ik heb eigenlijk nooit gevraagd aan Taki of dat hij mee kon. Ja, dat is waar. Maar hij moest aan een babyborrel, dus mijn schuldgevoel is weg. Ja, maar omdat de kader, we hebben wel een voetbalquiz daarvoor gewonnen. Ja, voilà. Dus dat, het is samen jullie verdiensten. Met dus Roberto en Dylan Meesters. Ik heb te winnen, dus. Ere aan die twee anderen, uiteraard. Maar daarom mochten wij gaan uiteindelijk. Misschien moeten we het eens over de topmatch hebben van dit weekend. Wel, dit wel gezellig, hè? Dat is misschien interessant. Dat is wel het grote probleem. Doordat we dus op PSV zaten, heb ik tot mijn grote scha en schande heb ik die match op mijn gsm daar moeten bekijken, op een bar in PSV. Stond dat daar niet op? Nee. Ik ging daar ook wel vanuit. Nee. Dat heette de sportsbar of zo. Dus ik ging er wel vanuit dat City-Liverpool, juist, thuis en uit, top. Ik dacht dat die match daar wel te zien ging zijn, maar dus totaal niet. Ja, je vraagt wel van dit soort match, want iedereen spreekt... Ja, sowieso de grootste match momenteel in Engeland, maar ook ver daarbuiten. In toch? Heel Europa toch? Ja, eigenlijk toch de ter match wereld. In Europa, ter wereld. Dat was daar dus niet te zien. Dus ik heb dat op mijn gsm proberen checken, wat totaal niet gelukt is, want ik moest ook met drie Hollandse dames onderhouden. Yvonne, Annie, die een man zocht. Annie is tussen de 50 en 60 jaar oud, dus dat was ook een avontuur. en Puk. Het was plezant, maar daardoor heb ik dus de match... Ik voelde mij dus wel echt schuldig dat ik die match niet live heb kunnen zien. Dus ik heb echt besloten om die match nog integraal her te bekijken. En ik moet zeggen, ik denk dat ik dat nog nooit gedaan heb in mijn leven. Een voetbalmatch, de 90 minuten... Live herbekijken. Waarvan dat je de uitslag weet. Ja, waarvan dat je een uitslag weet, toch volledig herbekijken. En ik denk dat dat alles zegt over hoe hoog die wedstrijd ondertussen aangeschreven staat. Het belang en hoe plezant dat die... Allee, ik heb ook geen spijt gehad dat ik die opnieuw heb bekeken, want dat tempo, het niveau, de doelpunten, zaten wel lekkere goals tussen. KDB alleen is het al waard om 90 minuten her te bekijken. Ja, dat was echt toch weer wauw. Ja. Dat was echt... Allee, maar vanaf minuut 1... Het is een wedstrijd die echt nooit ontgoocheld is. Ik kan mij geen slechte wedstrijden sinds Klopp en Guardiola daar aan het hoofd staan. Tussen die twee ploegen herinneren, dus dat is echt iets voor... Inderdaad, als je weet van, ik moet €1000 betalen voor een voetbalmatch, je bent verplicht en je weet, je mocht kiezen gelijk welke wedstrijd, kies gewoon Liverpool-Man City of Man City-Liverpool en je weet, je gaat voor je geld krijgen op de een of andere manier. Want dat zei er weer ook voor. Een klassico kan ook soms een keer teleurstellen, zoals Sam daarnet zei. Andere toppers kunnen teleurstellen, maar die twee ploegen zijn zo... willen zo graag mooi voetbal brengen dat het gewoon werkt altijd tussen die twee. Omdat er ook ruimte ligt voor de andere ploeg om die kans te benutten. Want zo vaak zien we City niet spelen op deze manier, omdat tegenstanders tegen City graven zich in. Daarom dat City vaak niet plezant is om naar te kijken, omdat die kunnen en moeten handballen. Maar nu konden die voetballen
kon die in de ruimte spelen. Dat heeft ook met de koppigheid te maken van Klopp en Guardiola. Hè. Die willen absoluut hun eigen systeem spelen en zeggen van, kijk, ik ben toch beter met mijn eigen systeem. Maar dat is net het mooie eraan. Dat is ook, het schone, ja, dat is echt dat is prachtig. Hè. En vanuit eigen kracht uitgaan, dat is nooit verkeerd, denk ik dan. En het zijn veel te weinig managers die kak in de broek hebben en die dat niet durven tegen dat soort ploegen. Omdat je op een bepaald moment ook wel wordt afgestraft, dat kan. Ik wil wel eens terugkomen op die uitspraak straks als het over Southampton gaat, bijvoorbeeld. Maar nou, van eigen sterkte uitgaan. Ja, ja oké. Okay. Toch geen enkel probleem. Ze blijven in mid tableau. Ja, maar doet er op zich niks toe in het verhaal van deze wedstrijd. Nee. Dus. Maar ik vond opnieuw Kevin De Bruyne echt... Iedereen zegt van, ja, kom, het is weer een match voor hem. En hij staat er weer. Hè. Oh, hij trekt aan de touwtjes. Vanaf minuut 1, hè, overal. En die passes, oh my god. Dat van de eerste tot de laatste minuut. Ik heb het gevoel dat hem weer, maar dat hebben we vaak het gevoel, denk ik, bij hem, dat hem weer beter is dan ooit. Op de afgelopen weken is hij plots weer echt de absolute man bij Man City. Terwijl dat hem dat wel... Maar ja, misschien zit dat zo in mijn hoofd, omdat hij gewoon... Ik heb wel het gevoel dat hij nu aan een reeksje bezig is, waar dat hij keer op keer wel bepalend is voor het resultaat. Hij scoort nu vooral, hè. Ja, dat valt inderdaad op. Maar ik denk wel... Denken jullie dat ze... Ik denk dat Man City ontgoocheld is met het resultaat van deze wedstrijd. Zeker. Gezien de reactie van Guardiola na de match, denk ik het ook, ja. Ja, zeker. Want die ging snel naar binnen gaan. Toen dat hem toch nog toen een stevige handshake met Jurgen Klopp. De meest pep-achtige handshake. Ik vond dat ooit. Wel mooi. Ik vond dat mooi gedaan. Ik heb daar moeilijker mee, maar daar ga ik zelf eens op. Ja, waarschijnlijk dat jij het er moeilijk mee hebt, maar ik vond dat mooi. Daaraan zag je wel dat hij toch ontgoocheld was. Zeker ook net die kans gemist met Mahrez. 1-1 met Alice. Ah, 1-1 was niet, een pas niet was helemaal in. Weer zo'n fantastische pas. Van. Ja, dat was de beste pas van de wedstrijd. Net als die van Mo Salah, denk ik. En Cancelo. Zijn pas was ook niet slecht, natuurlijk. Ja. Maar aan de rust had het wel gewoon gespeeld moeten zijn. Ja, als je dat nog eens... Ik heb hem dus herbekeken. Die kansen die City daar heeft laten liggen. Als die nu als die het nog weggeven, gaan ze daar wel, denk ik, toch nog een keer aan terugdenken. Mm. Ja, kijk. Ze hebben nog altijd hetzelfde probleem. Hè. Dat is dat Sterling af en toe kansen de nek omwringt waarvan dat je denkt, allee, kom op. Jesus, net geen goede scorende spits. Waren jullie verrast toen ik de opstellingen zag dat Jesus mocht spelen? Ik wist niet waar ik was op dat moment, Taki. Dus ja, nee, ik was niet verrast. Het is van 1 januari geleden dat hij nog eens in de basis mocht staan. Dus is dat dan zo weer Pep die... Maar hij scoort wel. Ja, ja, een goed doelpunt. Ik vind het goed knap afgewerkt. Pep had de voorbije week op zijn persconferentie gezegd, gaan we weer met iets anders beginnen. Hij had de vraag gekregen. Ze gaan weer beginnen improviseren, nu dat Champions League is. Hij zei van, ja, als de grap van, ik improviseer graag en we gaan dan met 12 spelen. Hè. Dat kan ook. Ik had nu het gevoel dat weer zoiets was. Hij heeft er Gundogan is eruit gegaan eigenlijk, hè, van vaste. En dus Bernardo iets... controlerender. Eens terug. Maar die heeft wel een fenomenale match gespeeld. Ja. Bernardo, in die rol was die wel... Hij was wel de katalysator op vlak van wat een aanjager dat is. Dat is een beetje hetzelfde type als Gundogan. Veel betere aanjagers zijn. Maar nog met meer snelheid erin. Dus ik denk... Ja, ze hebben de hele wedstrijd gedomineerd, dus je kunt niet spreken van foute keuzes of nee, zo. Nee, ik zeg niet dat het een foute keuze was. Ik was wel verrast. Ik was gewoon weer verrast, ja. Maar ja, en over Sterling, ik weet niet... Als Man City van... Zet je... Houd je eigenlijk van Raheem Sterling? Dat lijkt me echt zo'n frustrerende speler om voor te supporteren. Ja, kijk, mijn jongste zoon is City supporter. Die is wat jonger, dat is logisch. Dat is een ploeg die als hij in zijn prille jaren voetbal begon te volgen, was dat een topploeg. Dus zoals Chelsea bij voilà, mij. Voilà, dat is eigenlijk logisch. Ik zie die toch ook dikwijls. Hè, die zie ik naar alle matchen van City. Ja, die ziet toch ook altijd van... Oh, bij Jesus heeft hem dat, bij Sterling heeft hem dat. En hij heeft dat niet bij, ik zeg maar wat, Foden. Niet bij Mahrez zelfs niet. Mahrez zeker niet. En De Bruyne natuurlijk niet. Ja, Sterling heeft een beetje zijn attitude wat tegen. Hè? Zijn houding op het veld is soms... Iets te laconiek naar mijn gevoel. Vind je dat echt? Ik vind dat wel, ja. Soms heb je het gevoel van, die is helemaal niet aanwezig in de wedstrijd. Ik vind dat de mensen die je daarnet zegt, de Foden en zo, die gaan altijd wel, die hebben hun werkkracht ook mee. Ik vind Sterling, hij kan fantastisch voetballen, dat staat buiten kijf. Hij maakt ook geweldige doelpunten, hij is soms heel bepalend voor Man City. Maar het is soms een periode van net niet... En zo, dat dan 4-5 weken duurt, dat hij niet aanwezig is in het voetbal van City. Zelfs een beetje het gevoel dat hij technisch beperkter is dan sommige bij die... Maar misschien... Zijn afwerking. Maar zet hij in het systeem van Liverpool, denk ik, nu?
op die kant van Mané bijvoorbeeld, heb ik het gevoel dat zou Sterling beter liggen dan het systeem van City. Maar ja, zijn statistieken zijn op bepaalde momenten ook wel echt geschift geweest bij City. Mm-hmm. Dus. Ja, dat slechte is het zeker niet, absoluut niet. Maar ik wilde maar zeggen, van voor een City-supporter kan dat ook frustrerend zijn. Ja, sowieso. Dat is sowieso. Echt. Liverpool, want we spreken natuurlijk maar over ene kant, maar Liverpool is wel... Zetten daar iets tegenover, hè? Ja, de eerste helft weinig, maar wel sterk hoe ze uit de kleedkamer komen. In de tweede helft. Ja, maar ze worden wat weggedrukt in de eerste helft, maar ze blijven nog altijd voetballen en kansen creëren en doelpunten maken. Die 1-1 was ook wel heel knap gevoetbald. De luciditeit van Alexander-Arnold en de loopactie van Jota om die bal, om achteruit die bal te komen vragen. Heel sterk gedaan, maar ja... Dat die twee ook, hè? Dat ze kwaliteit hebben, dat staat ook als een paal boven water natuurlijk. Dat is... Het enige wat ik echt jammer vind aan die wedstrijd, en ik denk dat ik dat wel al een paar keer gezegd heb, is... Het is allemaal wat te vriendschappelijk tussen die twee ploegen. En ik ben wel iemand die echt... Ik moet zorgen dat ik niet te veel op dezelfde de nagel blijf slaan. Maar om één situatie... Dat voor mij illustreert, naast die handshake bijvoorbeeld op het einde tussen Klopp en Guardiola, ik zou dat plezanter vinden als er wat vrevel is tussen die twee. Maar bij trainers hoeft dat niet, vind ik. Maar je kunt een beetje vrevel hebben, maar eigenlijk na de match is dat wel perfecte reactie. Maar tijdens de wedstrijd, daar die tackle van Fabinho op de enkels van Bernardo, die in mijn ogen tackle die altijd... De Bruyne? Nee, Bernardo. Thiago was op de Bruyne, maar ik heb het over die ervoor van Fabinho. Minuut 81. Fabinho op Bernardo, echt op zijn enkel. Ja. En ik vind het, op dat moment vind ik dat zo typerend voor die wedstrijd. Allee, ik denk van, als City-speler slaat hij toch op de muil van die Fabinho, bij wijze van spreken. Omdat, alsof dat die niet voor elkaar opkomen, dat die niet die rivaliteit hebben met elkaar. Wat Kevin De Bruyne dan ook over Van Dijk zegt, van dat hun kinderen naar dezelfde school gaan, dat neemt allemaal zo'n beetje... Dat is wat ik vergelijk het... Ja, het zijn mensen, keer, hè, Leroy. Ja, het zijn mensen en ergens is dat mooi, maar ik vind dat veel. Want je het dan in een week ervoor speelt, zit hij tegen Atletico, is daar om de twee minuten aan bras, omdat die elkaar veel minder kennen dan de spelers van City en Liverpool onderling. Als dat met Roy Keane, met Vieira was, maar we spreken echt over andere tijden, hè, dan, maar dan had zit het erop, ja. En het is ook wel... Ergens stoort het mij, maar ergens zegt het ook wel nog eens er heel veel over dat het toch zo entertainend blijft, ondanks dat het gewoon... Het bitsige is er echt, wat af. Eigenlijk is propaganda, hè. Ja, maar wat mij betreft gaat de affiche City-Liverpool of Liverpool City nooit de grootste rivaliteit zijn in de Engelse competitie. Dat is toch absurd? En dat is heel absurd, omdat het gewoon gebaseerd is op geweldig voetbal en op resultaten. De beste ploegen, er zit geen historie achter. Want bij die andere ploegen zit er historie achter. Dat gaat van, dat gaat 50 jaar, 60 jaar terug. Dat heb je nu niet met omdat Man City redelijk artificieel is opgebouwd natuurlijk. Het voorbeeld dat je aanhaalt van Fabinho, er zitten geen... Smeerlappen in Man City. Van die 22 mensen? Wat je perfect zag bij Atletico, er was een gedoe met... Grealish kreeg die bal aangetrapt door Ake Correa. Ja. En wie is de man die de boel daar komt oplossen? Dat is Pep, hè? Ja. Pep duwt Grealish weg en zegt van... Jongen, laat u niet kennen, moeide niet in dat gedoe. En het ging snel liggen. Ze waren hem aan het zoeken. Ze waren hem natuurlijk, ja. Want dat is typisch Atletico ook natuurlijk, maar... En er is niks mis mee om een speler ook proberen op te naaien. Maar Pep wil dat echt niet zien van zijn spelers. En dat was in die match ook redelijk duidelijk. Er zit gewoon letterlijk geen enkel smeerlapje bij alle tweede ploegen. Zet daar gewoon al bijvoorbeeld een Rudiger op dat veld bij een van die twee ploegen. Ja, dan weet je al dat er wel iets op dat vlak kan gebeuren. Dat is ook zo'n fase. Het Champions League finale. Hij klapt op de Bruyne. En niemand van City die er echt om cared. Dat is eigenlijk niet mooi. Hè? Nee, dat is niet mooi. Nee. Ik weet nog dat ik zelf voetbalde. Dan had ik ook altijd mensen... Die in mijn rug stonden. Nou, als er iets gebeurde, die als eerste klaar stonden om te zeggen van hey, laat hem gerust, of ik kom hem beschermen, of ik kom hem helpen. Maar dat zorgt er ook wel, aan de andere kant zorgt het er ook wel voor, en dat moeten we dan wel toejuichen, is er wordt niet gezaagd op de refs, er wordt niet geklaagd, er wordt geen belachelijk tijd gewonnen. Eigenlijk alles wat we soms over klagen, hangt blijkbaar wel samen met die strijd die we ook wel wat graag zien soms. Ja, en met het tempo in de match. Ja. Want daardoor gaat het tempo hoger en daardoor kunnen ze alle twee meer kansen creëren, kunnen ze beter voetballen. Maar dat wil niet zeggen dat het geen rood was, want ik vond Fabinho rood. Ja, en ik snap niet dat de VAR daar niet op ingrijpt.
Is dat... Ja, nee, maar dat mag niet. Ze waren niet met twee voeten... Hij was niet met twee voeten van de grond, maar hij komt te laat en hij heeft los is het toch ook, met zijn stuts op de enkel. Als die voet echt blijft vastzitten, is dat, is dat niet proper. En dan blijf ik weer bij dat probleem, want weet je nog, die tackle van Hyun-min Son, ik denk dat het nu 2 jaar geleden is, op Gomez... Mm-hmm. Ja, die enkel is dan wel blijven steken. Die was veel minder erg, die tackle. Ja. Son krijgt een rode kaart en krijgt een schorsing van die van Struik. Ik weet niet hoeveel. Ja, waarom? Omdat het resultaat anders is. Nou, maar de tackle van Fabinho was lelijker. Maar er was vooraf nogthans heel veel te doen over de aanduidingen van de refs. Het was Anthony Taylor, die geboren is in Manchester, komt uit Greater Manchester. Paul Tierney was dan de VAR, komt ook uit Greater Manchester. Die van Liverpool vonden dat niet leuk, omdat ze natuurlijk die affiniteit hebben met Manchester. Niet dat ik wil zeggen dat ze supporters zijn van Manchester. Ah nee, want City was ook niet content. Want City was ook niet content, omdat ze al 2 keer hadden verloren. 2 keer tegen Tottenham dit seizoen, met Anthony Taylor als ref. Dus daar had het al een beetje het gevoel van, ja, die wedstrijd begint hier te leven, want dat was op dinsdag. Die supporters die zich al begonnen op te jagen in dat soort feiten, in dat soort futiliteiten. Wat in principe nooit een probleem zou mogen zijn. Want als we moeten twijfelen aan de integriteit van de refs, stop ze erbij, dan zijn we heel slecht bezig natuurlijk. Maar je voelde daaraan wel dat die supporters, dat die match gigantisch belangrijk was natuurlijk. Kijk, ze blijven nu 1 puntje voor. Voor Liverpool is dat misschien problematisch, want ze hebben het eigenlijk niet in eigen hand niet meer. Nu, plus het programma van Liverpool is net iets moeilijker. Ik heb ze gisteren nog eens naast elkaar gezien. Ja, maar net iets moeilijker. Wat mij betreft steken die 2 ploegen er zodanig bovenuit dat ze elke wedstrijd die er nu nog op het programma staat, gewoon gevuld toch telkens winst voor Liverpool in als je moet een pronostiek invullen. Uit bij Tottenham bijvoorbeeld ook. Ja. Dat vind ik nog een moeilijke. Je zit er wel in vorm natuurlijk. Ja, maar dan nog, het is Liverpool, het is Man City. Ik bedoel, ik verwacht wel veel zegens van die 2 ploegen. Ja, maar... Heel weinig steken. Ja, vandaar dat City eigenlijk de titel gewonnen heeft aan gisteren, volgens u. Ik kan niet zeggen, want ik heb al gezegd dat Man City weg was in januari, dus... Maar ja, ze hebben dat 1 punt voor nog altijd, dus... Wat je nu wel gaat hebben, is die de spanningselement. Hè? Dat erbij komt, ze spelen ook niet meer. Ze gaan niet op dezelfde tijdstippen spelen. Dus de ene kan druk leggen bij de andere. Het is maar alleen op de laatste speeldag dat ze echt samen spelen. Dus... Ze spelen ook halffinale FA Cup ook tegen elkaar. Ja, nu komend weekend. Ja, okay. Dus dat betekent dat er ook geen momenten zijn waar bijvoorbeeld dat er 2 weken een verschil zit tussen dat ze moeten spelen. Nee, maar dinsdag erop speelt Liverpool dan tegen Man United. Dus dat is al wel een kans om over City te gaan springen. Waar speelt City dan? Ik denk dat City de dag erna speelt tegen... Ik moet die match doen. Brighton? Ja, nee. Maar kan, maar het zijn geen grote affiches. Nee. Als het... Maar er is 1 match nog niet gepland, hè? Tegen Wolves is nog niet gepland. Ja. Hangt af van de FA Cup finale dan ook, of Europees. Oh ja, dat kan ook Europees zijn. Ederson, de grootste ballen ooit? Oh man, ik heb dat nog nooit gezien. Nee? Zoiets. Waarom? Omdat hij het zo kalm bleef doen? Ja. En dan gewoon even die bal laten lopen, denken van, ik heb nog tijd. Jota komt daarin vliegen. Dus ja, die man. Foto is zalig. Ach, niet normaal. Jota die erin. Want dat viel mij, daar moet ik altijd bij die affiche ook zo een keer over nadenken. Bij Brazilië is Alisson. En ik zag nu in heel veel Mixed Elevens zo voorhand op verschillende kanalen, zowel op socials van Play Sports, maar ook 4-3-3 en zo hebben dat ook allemaal online aan, dat daar altijd Ederson daaruit komt als best gekozen keeper. En dat is toch gewoon puur door zo'n dingen, doordat hij gewoon veel meer opvalt dan. Want die Becker keepert ook wel weer zijn matje, maat. Ik denk dat Becker de betere doelman is van de 2. Ik denk dat ook. Maar Ederson heeft zo'n goede voeten. Ja. Dat is niet normaal. Ederson heeft minder werk, hè. Nog altijd, ook al staat Alisson bij Liverpool in de defensie. En hij is ook toch gewoon een opvallender figuur, denk ik. Dat hem daardoor zo meer in het oog springt. Terwijl, Ederson bedoel je? Ja, Ederson. Ja. Dan, want Alisson lost gewoon inderdaad al zoveel op voorhand op door die van Jesus. Dat hem ook bijna. Is geweldig. Die is gewoon zo sober en zo onopvallend. Dat we ik herinner me toch net hoe goed dat dit seizoen ook. Het is nu al een tijdje geleden. Maar ik herinner me net toch wat meer foutjes van Alisson. Ja, omdat hij hem in de goede voeten heeft. Even. In dat uitvoetballen zo... Dat hem zo uit de 16 moest komen en dan misverstand met Fabinho. Van 2-3 weegjes, dat inderdaad wel raar was. Maar bon. Nee, foto. Nee, maar geweldig zalig moment. Foto, zalig foto. Echt. Oh, dat echt. Ja. Er waren ook andere matchen, hè? Ik wou het juist zeggen. We hebben het al over Tottenham gehad. Daar moet Liverpool dan nog tegen spelen in een run-in. De Spurs, je hebt de match gedaan. Ja.
moeilijk. Er staat 0-4 op het einde. Ja. Er staat 0-4, dus als je niet gekeken hebt en je ziet de uitslag, dan denk je, ah, tot een, wauw, 0-4. Chique dingen. Aston Villa van de plein gespeeld. Nee, dat was niet het geval. Zeker niet de eerste helft. Joris heeft 7 reddingen moeten verrichten sinds de metingen van Opta. Nog nooit gebeurd voor een doemer van Tottenham dat in de eerste helft 7 reddingen moet doen. En er waren er goed bij. Geweldige reddingen. Er waren er goed bij. Er zat een reflex bij van op de schot van Ramsey. De vrije trap van Coutinho op het einde van de eerste helft. Die tegen Ramsey aan zijn eerste noemen. Geweldige reflex. Dat is fantastisch. Ik heb het ook gezegd in mijn commentaar, Leroy, om toch naar u te refereren. De beste lijnkeeper van de wereld. Volgens sommigen. Ik stalkel er daar al 3 jaar mee om dat duidelijk te maken dat de beste lijnkeeper is. Nee, maar dat is even een moment gepakt. Want het was echt nodig ook. Want ze komen heel snel voor met een lucky goal, zeg maar. Manneke, die goed valt. Maar het is super gedaan van Son, maar als Cash daar... Ja, nee, hij moet daar zelfs niet. Nee, als dat schot staat, van King gaat 16 meter naast de goal. Hè. Ja, absoluut. Maar je ziet wel dat er... Maar ze maken er 4 uit. Heel veel vertrouwen in de ploeg zit. En Kulusevski goed. Ziet er plezant uit ook, altijd, vind ik. Son goed, Kulusevski goed. Plezier hebben. Kane scoort niet, dan denkt hij, die heeft weer zo'n scorebordjournalistiek, dan denkt hij, Kane is niet in vorm, niet weer goed gespeeld. Geweldige assist, hè. Assist, links, rechts, godverdikke. Maar en de tweede helft was echt wel veel meer controle van Tottenham. Dat wel. Maar het belangrijkste van alles is, ze hebben nu weer hun lot voor die vierde plaats in eigen handen, want... Ja. Allee, ik denk 3-4 weken terug stonden ze wel 4e, maar met 2-3 matchen meer dan Arsenal. Zij hebben wel die punten blijven pakken, Tottenham. En scoren ook, Arsenal is daarmee geweldig stop, veel. Want doelpunten saldo gaat ook relevant zijn. Dat is veel belangrijker. Die zijn de jongste weken van -1 naar nu +19. 17 of 19 plus gegaan. +19 gegaan. Dus, ja, die zijn een geweldig veel doelpunten. En Arsenal zijn gezakt naar +8 of zoiets. Dat komt ervan als je verliest. Tegen Brighton. Ja, en daarvoor tegen Crystal Palace. Want dat was na de uitzending van vorige week. Excuses nogmaals trouwens aan alle supporters van Arsenal, want ik had ze geluk gewenst. Maar dat vind ik ergens wel mooi, dat we... Dus de cyclus die er altijd is bij ons en Arsenal. De relatie tussen onze podcast en Arsenal is zo wat moeilijk. Omdat er zijn er veel die denken dat we echt weinig sympathie hebben voor Arsenal. Oh ja, door mijn Chelsea-achtergrond en zo. Maar dus altijd als wij er plots beginnen in geloven in Arsenal... En ook het er eindelijk over hebben, dan is het alsof wij die altijd keer op keer jinxen en dat het volledig misloopt daarna. Dus jij zegt echt letterlijk op het laatste van de vorige aflevering, veel plezier aan Arsenal supporters vanavond tegen Crystal Palace. Ah ja, maar ze waren ook goed bezig. Een week later hebben die 0-6 en zijn die volledig de controle die wij dachten dat ze hadden. 3-0 op Crystal Palace. Zijn die volledig kwijt, die controle. Ja, en nu verloren van Brighton thuis. En Arteta, ik heb hem... de laatste maanden altijd goed gezind gezien. Nu, in zijn interview na de match tegen Brighton... Beetje diep. Hij had over zijn eerste helft. Ik dacht, het was precies of hij is 6 maanden teruggecatapulteerd in de moeilijke matches die zitten aan te komen. Hè? Southampton, Chelsea, Man U, West Ham. Dat zijn nu de volgende 4 opdrachten voor Arsenal. Als ze daardoor komen, maar goed. Maar hij heeft gekozen voor Xhaka linksachter, want dat is nu ook weer... Dat is het jammer aan voor Arsenal, is dat die Tierney is steengoed op linksachter. Maar je kunt er echt niet op rekenen. Hè. Die is weer oud tot het einde van het seizoen. Ja, het is echt... En dan kiest hij ervoor, want dat was dan wel, vond ik, de sterkte van Arsenal de afgelopen maanden, is dat die centrale afslag wel... Was wel duidelijk. Ja, verdediging plus verdediging in middenveld. Die buffer. Ja. Maar hij heeft er nu voor gekozen, want Partey was er ook niet bij, is geblesseerd. Dus die 2 centrale, want Xhaka haalt hem weg naar de linksachter... Haalt hem volledig weg, want Sammy moest spelen. En Sammy was wel goed. Laat veel goede dingen zien, ik zal het zo zeggen. Ja, goed, maar ja. Geen steek laten vallen, maar hij moet nog meer die ploeg proberen dragen. Al is dat natuurlijk niet evident. Als je niet altijd kansen krijgt van je manager. Ja, je bedoelt erin, eruit. Ja, Is niet evident. Je kunt het zeker niet op hem afschuiven dat ze verloren hebben. Maar... En qua kracht ook, hè, want Partey, dat is een pak. Hè. Dat is een beest. En, ik vind het raar dat je er als manager voor kiest om dat je... er eerder voor kiest om centraal iemand weg te halen om linksachter te gaan depaneren. Blijkbaar heeft hij geen vertrouwen meer in die Tavares. Die is na 45 minuten vervangen op Palace, zag ik inderdaad. Ja, maar als je daar toch moet depaneren, kunnen we misschien toch nog een kans geven aan,
aan iemand die daar meer gewoon is om daar te staan. Ja, vooral omdat je dan de rest van je ploeg ook niet volledig moet herschikken. Want dat vind ik gewoon... Dat ga ik nooit snappen aan managers die die keuze maken. Dat is waar we Klopp vorig jaar zoveel roem voor gegeven hebben. Dat hij eigenlijk liever met Philips, die eigenlijk een halve krabber is, daar van achter speelde. Of toch ook met Henderson geprobeerd. Ja, even met Henderson. Ja, wel. En dat werkte toen niet, maar... Ja, omdat zijn middenveld toen kapot was. Ja. Dus dat is heel belangrijk. Dat is een grote fout van managers, dat ze te veel gaan nadenken. Hè. Bij spelers hebben dat ook soms, want om nog even terug te gaan op die kans van Riyad Mahrez, dat is ook, ja, hij denkt ook te veel na. Van, als ze weten dat ik dat eigenlijk met mijn linkervoet in de verre hoek ga deponeren, ik ga het op een andere manier proberen doen door de bal over de keeper te liften. En ja, dat is te veel nadenken. Soms moeten gewoon in die flow zitten en trappen. Bij managers is dat ook zo. Je moet gewoon positie per positie aanpakken, maar dan niet beginnen schuiven met al de rest van je pionnen, waardoor dat je implodeert eigenlijk. Maar goed, Brighton was wel... Het is lang geleden dat ik het heb mogen zeggen. Ze hebben wel weer goed gevoetbald. En Trossard scoort. En geen toeval dat het tegen een hoger gerangschikte ploeg is dat ze een spel kunnen spelen. Hoe lang was het geleden dat ze gescoord hadden of zo? Ze hebben 1 goal in de laatste 7 matchen gemaakt. Okay. Zes verloren van de laatste 7. En 0-0 tegen Norwich. Het gaat nooit een beste afwerker worden, Trossard, maar die zat er toch goed in. De schoonste goal was de tweede goal. Hè? Caicedo met zijn bal achteruit naar Mwepo. Oh, super lekker goal. Mwepo speelt een goede match ook. Die combinatie. Caicedo, ik zag Mike van Hamel op de redactie, omdat hij in de studio zat voor Aston Villa tegen Tottenham. En die zei ook van... Ja, die heeft nog met Caicedo samengespeeld. Bij Beerschot. Tot de winterstop zat hij daar. Zijn laatste match was iets van 7-0 tegen Anderlecht. Verloren. Caicedo. Ja, voilà. Voordat hij naar Brighton gegaan is. Hij heeft blijkbaar wel ooit eens een geschifte match tegen Anderlecht gespeeld, liet iemand mij weten. Dus als hij in die 7-0 nederlaag was, dat zal die match niet geweest zijn. Maar dat was dan zijn eerste basisplaats en die draaide meteen mee. Dus echt chapeau voor die kerel. Ja, Ecuador, dat wordt toch een ploeg om in de gaten te houden, ook op het WK. Met zo'n mannen, met zo'n types. Bij Genk speelt er ook een Ecuadoraan, in de Preciado. Ja. Ja, in Nederland zitten ze al te schrijven, we gaan daar gemakkelijk over gaan, over die ploeg. Maar ja, die worden toch ook vierde in de Conmebol. Ja, dus ja. Toch wordt toch niet zo evident. Hoeveelste doelpunt was van Trossard dit seizoen? Vijfde. Is dat bij jullie ook minder dan dat jullie dachten dat hem er al gemaakt had? Het is evenveel als vorig seizoen nu. Ik dacht dat hij er meer ging maken. Ja. Zou dat toch eens moeten kunnen opkrikken, niet? Ja, maar ja, hoeveel keer hebben we het al gezegd, Leroy? En hoeveel keer zal ik wel weer 7 keer de lat al geraakt hebben dit jaar? En, als er iemand hem goed aanspeelt, dan kan hij het wel, hè? Ik zag ze het wel nog weggeven op het einde. Want Arsenal, die laatste 10 minuten waren eigenlijk echt wel plezant. Ja, die dubbele kans tegen de lat. Eerst Ødegaard, dan Ketje. Fuck. Ja, daar moeten we een goede konijnenpoot voor hebben. Hè? Oh, daar komen we naadloos. Ik zie een brugje. Ik zie een brugje. Een brugje van Arsenal tegen 2 keer tegen de lat naar Timo Werner. 17 keer tegen de lat, een paal. Timo Werner. Scoort enkel tegen Southampton. Het de linkse paal geraakt, het de deklat geraakt, het de rechtse paal. Krijg je dan de goal mee in plaats van een bal? Dat is de perfecte Werner hat-trick. Ja, dat zou wel zalig zijn. Timo ziet lopen met zo'n doel. Zo die palen op zijn. Of die netten of zo? Ja, de netten zou je eigenlijk moeten meekrijgen. Ja, omdat je die niet geraakt hebt. Maar jawel, want hij heeft 2 golen gemaakt. Ja, dat wel. Maar ik vond het fenomenaal. Ik stuurde de hele tijd op de WhatsApp, dat wordt hier gewoon 0-9. Ik heb dat eerste half uur soms daar gewoon. Ze lopen daar gewoon door, 0-3 op het gemak. Maar halfweg de eerste helft. Maar niet vergeten, na een ongelooflijk moeilijke week. Hè, ik wilde niet zout erin strooien, maar het was wel... Ze waren even in paniek. Hè, 4 goals tegen Brentford, 3 tegen Benzema. tegen Benzema. Goeie goals. Met alle respect, ze hadden even wat... Als het niet lukt tegen Southampton, dan hebben ze een probleem. Hè, want Tottenham komt eraan. Hè. Een eerlijk gesprek hebben ze gehad, hè. Een open en eerlijk gesprek. Ja, en wat is er in dat eerlijk gesprek gezegd? Dat ze beter moeten voetballen. Dat de nul houden een goed idee is en 6 keer scoren ook een briljant idee. Ja, dat is inderdaad wel een goed idee. Nee, maar net kan het simpel zijn. Hè? Maar net zoals dat ik vond dat we aan de 1-4 nederlaag tegen Brentford niet te veel aandacht moeten geven, vind ik dat we na deze 6-0 ook... Het is Southampton, die verliezen elk jaar wel 1 keer gigantisch. Jij moet het geluk hebben dat jij net die ploeg zet die er mag tegen spelen. Die supporters, man. Die blijven pikken. Die waren pikken. Gewoon super kalm. Ik zou zot worden. 0-6. Je ziet dat alweer. Dat was na 60 minuten 0-6. Ja, 0-3 na 30, na 25 of zo. Je voelt het gewoon. Chance dat Chelsea stopt met voetballen na het uur. Maar dat stond in de sterren geschreven dat dat weer 0-9 ging. Maar dat blijft briljant dat die Haasnuttel dat elk jaar een keer meemaakt en dat hij mag blijven zitten. Maar het zijn toch... Allez, jij kent iets dat meer. Dat getuigt van geweldig leiderschap en beleid.
vind maar, ik. Maar ik denk ook, Gilles kent Southampton misschien al nog iets beter dan ik dan, maar dit zijn toch ook gewoon de rustigste jaren die Southampton ooit gehad heeft. Nee, ze hebben ervoor lang geleden ja, dan, maar ja, toen Letizia speelde en zo. Ja, nee, in 90, de Premier League 2000, al. Hè. Ja. Premier League, hè. Maar, en ze hadden altijd een bepaalde periode. Dan zijn ze gedegradeerd. En dan was er een probleem, want dan zijn ze zelfs naar derde gezakt. En toen is er een soort nieuwe wind gekomen. En zijn die met die ploeg die toen is opgekomen. Ik denk, wacht, hè, Ricky Lambert was er al bij. Ja. Die is naar Liverpool. Lallana. Al die mannen die ploeg toen gevormd hebben. Shaw, Luke Shaw, Klein. Ah, die zijn allemaal weggekocht natuurlijk. Gedreven op de jeugdacademy. Hè? Ja, fantastisch. Die hebben gezegd van, wij moeten onze academie blijft ons wapen. Ja, mensen vergeten dat soms. Want 5, 10 jaar geleden was de academy van Southampton was die geweldig hoog aangeschreven. Nog steeds, hè? En nog altijd. Nog steeds, hè? Je hebt nu wel veel meer transfers tussen jeugdspelers onderin. Tuurlijk. En het is moeilijker ook door dat soort ploegen om. Want dat was toch iets. Vroeger hadden die toch. Dat was toch iets met zones of zo in Engeland? Dat je jeugdspelers uit een bepaalde zone maar mocht aantrekken, geografisch. Oh ja, dat weet ik niet. Want ik weet dat. Ja, ik moet dat eens opzoeken. Dat moet ik eens opzoeken, want dat wist ik niet. En ik denk dat een van de redenen. Dat bijvoorbeeld al die Londense clubs zitten eigenlijk in diezelfde zone. Ja. Ik weet wel dat de reden is waarom dat Brentford zijn jeugd heeft afgeschaft. Ik ga dat eens precies uitzoeken en dan misschien eens uitleggen. Dan, want er zijn er geweldig veel van die academie gekomen. Nee, Shearer, om maar één te noemen. Walcott, Oxlade-Chamberlain, de jongens die jij opgenoemd hebt. Dat is... Bale ook toch? Of zit dat vaak? Bale ook. Nee, Bale ook. Bale ook. Ja, nee. Dat komt allemaal van Southampton. En dat is... dat is dan een manier om mee te doen, als je dat dan toch goed uitbouwt. En dan rustige seizoenen te spelen. En af en toe een keer 9-0 te verliezen. En een keer 6-0 te verliezen. Ja. Maar weer uiteindelijk staan ze 14e of 15e. Ja, voilà. Ze hebben nooit een degradatie, nooit stress gehad. Maar nee. Als het weer 9-0 had geweest, was ik wel benieuwd geweest. Hoe bedoel je? Zou dat Haasnutel niet nog aan de perceptie rond Haasnutel nog meer veranderd hebben? Weer 9-0, nee. Als je er 2 overleeft, gaat er de 3 ook. Maar je wilt wel voor mij dat de 9-0, dat zo voor de rest van je leven dat die score naar u vernoemd wordt. Ja, dat zal nu ook wel zijn. Hè. Dus 2 keer is niet dat elke week gebeurt, hè, dat er 9-0 gewonnen wordt. Ja, als van 2 keer bij uw club is. Ja. Dat is wel jammer. Ik vond het echt straf dat die supporters zo super rustig bleven. En ze waren zelfs nog een ploeg aan het aanmoedigen op het moment. En dat je denkt van, allee... Maar straf. Staat er ook namiddag in het zonnetje. Hè. Ja, dat is toch schoon. Ja, maar nee, ik vind het heel mooi. Ik vind inderdaad, gelijk dat je zegt, stabiliteit in zo'n club, om die trainer dan te laten zitten, waarom zou hij hem buiten smijten? Ga je het beter bij bijvoorbeeld Everton of zo? Ik ging net zeggen, ik denk dat Everton dit seizoen wel wil wisselen met Southampton, om een keer 6-0 te verliezen. Eén keer 6-0 verliezen, maar wel op een rustige 15e plaats of zoiets staan. Ja. Daar zouden we er veel geld voor geven. Want we hebben van de weekend ook gezien, Southampton niet in de problemen. Eronderin zitten er ander, Burnley, om maar eentje te noemen. Rare week geweest hè, voor Burnley, denk ik. Ze winnen de match die ze moeten winnen van Everton. Inhaalmatch, geweldig, 3-2, teruggekomen, fantastisch gewonnen. En dan speelde op tegen Norwich, godverdikke. Norwich heeft een hand overspeeld. Na Everton veel gaan uitdagen, want hij zei over Everton... Ja. Ik heb gezegd, ze weten niet hoe dat ze de match moeten winnen. En dan nadien daarmee pronken. En dan, ja, dat zal wel uitgaan. Een beetje atypisch Sean Dyche, atypisch Burnley. En dan, ja, Frank, slap in the face van Norwich. Dus, Lampard zal dat wel uitgangen hebben in de kleedkamer, denk ik, die quote. Ja, want het is dubbel, hè. Want ik denk, een zaterdag begint al dramatisch, omdat je ervan uitgaat, Everton gaat tegen United geen altijd punten pakken. Verliezen. Of misschien per ongeluk een gelijkspelletje boeken. En dat je dan zelf ook nog verliest van God beter Norwich, ja, dan heb je een probleem. Hè? Maar dus, ben je geschrokken van het feit dat Everton gewonnen heeft van Man United? Jawel, toch? Ja, want we hadden ze op de bodem gezet, Man United, vorige week. Ze zijn daar nu onder. Man United is nu... Ze zijn daar nu onder. Onder die bodem. Tegen iedereen kan verliezen, hè. Nu, zeker nu. Heb jij Everton gezien de afgelopen... Ja, dat is echt... Jij gebruikt de uitdrukking graag en vaak. Doodvogeltje. Ja, dat was Everton, hè. Everton was een doodvogeltje, hè. En die waren ook niet goed tegen United of zo. Die hebben gewoon geluk dat er één goal... Allee, dat die een bal geschift afwijkt. Het interessant is mode oppakken, hè. Maar... Het gaat over de Pro League. Niet over Everton, oké. Dat die een bal geschift afwijkt en binnengaat, dat is het enige verschil tussen die twee ploegen. Want die match had alles om gewoon een 0-0 te zijn voor de rest. Heel dat trok op niks, man.
En ik ben wel blij, want eigenlijk dat is een naam die ik hier eigenlijk al een paar keer heb willen vernoemen. Die Gordon, die scoort voor Everton. Ja, er zit wel iets in, hè. Want via Maguire. En ik vind dat... Even, allee, dus niet en dat hij in de fout gaat, maar toch. Het is er nooit uitgekomen. Zijn naam, denk ik niet dat we hem al vernoemd hebben. En ik heb ze wel achteraf al een paar keer vernoemd. Fuck, ik vond die eigenlijk wel weer goed dit weekend. Ik had die wel willen vernoemen. Maar vooral omdat je kunt die tegenkomen op straat en je denkt dat dat... Allee, die zou moeten zeggen tegen mij dat dat een ijscremeverkoper is. Ik zou dat geloven. Dat ziet er zo totaal geen shotter uit. Die lijkt heel hard op Brandon Williams, vind ik. Maar ja, zijn kleine broer. Zo dat blond kopje. Ja, Brandon Williams voor zijn puberteit dan. Ja, het zit er misschien nog een beetje in, maar... Ja, dat is het enige lichtpunt dat er dit seizoen geweest is bij Everton, is die Gordon, maar... En Dominic Calvert-Lewin zijn modellencarrière is gelanceerd, dus... Ja, ja. Prachtig, hè? Ja. Ze hebben hem ook met de grond gelijk gemaakt. Ja, de supporters. Oh, dat is heerlijk om te lezen. Het cynisme van de Everton supporters op Twitter is... Vorige woensdag... Zijn carrière loopt toch al even, of heeft hij... Ja, maar nee. Dat hij zo teleurgesteld was na de match op Burnley, dat hij zijn schoenen met hakken in zijn chacoche gestoken en het afgetrapt is. Ja, als je... Ja, we moeten daarop zeggen. Dat mag, hè, maar... Het is zelfspot. Gelijk dat ook... Om eerlijk te zijn, het is zelfs geen zelfspot, het is eigenlijk meer zelfwoede aan de kant van Manu. Als je die reacties leest van de supporters van Manu, die zeggen van, allee, dat gaat van, we zijn het allemaal eens, Maguire is de slechtste aankoop uit de geschiedenis van de club en onze club gaat toch al meer dan 100 jaar mee. Van dat soort reacties. Je moet net denken aan die fase met dat hands van Matic. Ja. Dat hij zelf de hand omhoog steekt. Matic zegt, het is hands, maar het is van die ploegmaat, jongen. Dat is een van onze recent meest gelachte posts op Play Sports, alleszins, omdat dat zo... Maar dat is... content creator smeet je naar zo'n moment. Ik snap het ook wel, want dat is een reactie. Ik denk dat ik van mezelf ook die reacties heb. Oh, het is hands. De bekendste. Ja, de bekendste reactie. Als dat niet Maguire is... Komt dat zelf niet op social? Dat is wel het probleem. En dat moet, mentaal moet dat immens moeilijk zijn voor iemand. Ook al is hij van dat niveau. Alles wat hij doet, wordt plots gewoon grappig en niet meer serieus genomen. Nee, moet echt, mentaal moet dat niet normaal lastig zijn, maar voor ons is het alleen moeten erg zijn. Voor ons is het wel dankbaar, natuurlijk. Het bekendste voorbeeld is Suarez, die dat toch ook is. Ja, ja. Dat hij begon te dribbelen in de 16 en dan toch nog voorzetten. En die keeper tikt je buiten. En dan zo, nee, dat is de keeper. Die mag zijn handen gebruiken. Dat was echt willen winnen, hè. Maar daar zeg ik het. Het was Hens van Matic. Wat stond die godsnaam Matic nog op dat veld te doen? Ofwel zet hem als buffer, omdat je weet, we zijn baas en we moeten een beetje controle hebben. Nu, die werd overlopen, hij stond er naar te kijken, bij wijze van spreken. Hij kan niet meer mee. Hij is vroeger een goeie geweest, hij kan niet meer mee. Hij brengt er ook nog goed aan Matta in, bedoel. En dan Matta voor zijn dag, de eerste keer van in de Premier League. Dan. Nou, op dat moment zegt Ranić toch gewoon tegen iedereen, eigenlijk ken ik niks van trainer zijn, ik doe hier maar wat. Matta brengen is echt sad. Nee, maar het is... Dat is een schat van een mens, hè, Matta. Ja, dat is een supermens. Dat is ook een goede shotter geweest. Maar wie weet krijgt hij een bonus als hij nog een paar minuten mag spelen dit seizoen. Hij gaat naar de MLS. Ah, wel, dat hij nog een extra bonus krijgt als afscheidscadeau, weet ik veel. Maar het denken, als je 1-0 achter staat bij Everton en je brengt Matta nog... Als overgave. Die nooit gespeeld heeft. Maar overgave is voor mij het woord dat ik nu associeer met Man United. En... Eigenlijk ben ik er een beetje over uitverteld door Man United. Ik weet niet meer wat ik er nog moet aan toe. Het enige dat nog interessant is in de rest van het seizoen is wie dat er manager wordt. Hè. Het gaat richting Ten Hag, maar die begint ook zijn twijfels te hebben. Hij stelt zijn voorwaarden van ik wil mijn eigen staf samenstellen, maar Mike Phelan gaat sowieso weg. Ik wil zijn eigen staf meebrengen, wil garanties dat hij de spelers mag halen die hij wil halen. Nee, dat hij inspraak heeft over de spelers die gehaald worden. Dat is een dunne lijn natuurlijk. Hè, maar... Ja. Dat is een soort afspraak natuurlijk. Hè. Ik heb gehoord, Man United is nu wel aan het onderhandelen met Calvin Phillips van Leeds, want die willen ze dan halen, omdat die dan ook veel goedkoper is dan Declan Rice, waar ze ook in geïnteresseerd zijn, maar Phillips is gewoon veel goedkoper, dus ze moeten ook een beetje naar de centen kijken, denk ik, hè, want ze hebben niet veel centen bij Man United. Jongens, toch. Ze moeten een nieuwe gsm kopen van een kleine. Dus. Dat ook? Dat komt er ook nog eens bij. Oh my god. Maar Ronaldo gaat het kopen. Ja, ik wil maar zeggen, Ten Hag heeft niks gezegd over Phillips, dus ze gaan nu een speler halen, terwijl dat Ten Hag een week geleden nog niet gezegd, ik wil heel graag inspraak hebben, anders kom ik niet. En dan zeggen ze, we gaan al direct een en halen. Niet, ja, maar ja,
dan lost hij dat toch ook niet. Nee, ik ben heel benieuwd, want waarom lost het wordt hem langs alle kanten ook afgeraden, hè, Ten Hag. Het is Van Gaal die gezegd heeft, van, het is geen voetbalclub, het is gewoon een bedrijf waar je naartoe gaat. Er waren er nog die... Maar dat is toch ondenkbaar? Dat Man United wordt afgeraden. Allee, dat is, maar het is logisch, hè? Het is allemaal, een optelsom van de afgelopen jaren. Aan de andere kant bekijken ook, voor Ten Hag, hij heeft echt niks te verliezen. Nee, hij heeft echt niks te verliezen. Hij kan de redder worden Als hij daar een beetje swing in gaat krijgen volgend seizoen, en ik zeg niet direct meedoen voor de titel, maar begint met top 4 te halen, dat zou een grote stap zijn. Zoals Conte het ook zegt, dat zou onze titel zijn, moesten we top 4 halen. Nee, Conte is een mirakel. Ja, mirakel, goed, ja. Dat is Italianen, hè. Dat is altijd... Ja, maar het moet allemaal een beetje mee. Ja, en dat is dan de eerste stap. Maar als hij kan bouwen, als hij kan beginnen zijn voetbal te spelen zoals hij dat wil spelen, dan kan het wel. En hij heeft, en zoals ik zeg, hij heeft echt niks te verliezen. Maar ja, je moet de stap durven en kunnen zetten, hè. Het incident Ronaldo, dat is dus op het einde van de match. Dus na de match... Scheet in de fles is dat. Ja, maar dat is toch een scheet in de fles. Maar zo'n verhalen zijn toch briljant om het te vertellen. Ja, natuurlijk, maar vertel het maar. Maar ik ben niet helemaal mee. Dus, de wedstrijd is gedaan en hij gaat naar de tunnel. Hij had wel wat stampen gekregen, zag ik op zijn been. Maar iedereen gaat naar binnen en je moet langs de supporters van Everton daar passeren, naar de kleedkamer. En de mensen die daar helemaal aan de zijkant staan, ja, de helft daarvan was echt wel aan het brullen van uiteraard. Wanker. Uit te lachen, ja. Bekende. Kunnen ze goed de Britten. Er stonden ook wat kinderen bij natuurlijk, want die willen heel graag bij die grote sterren zijn. Wat maakt die dat uit? Dat is wel Cristiano Ronaldo die passeert. Maar op dat moment, hij had dan juist een trap gekregen en hij was het aan een collega van Man United aan het uitleggen. En ze sok naar beneden en zo, kijk eens, ik heb een pijntje. En hij gaat... En er is iemand dat aan het filmen. En wat doet hij? Slaagt hij uit frustratie. Van, hij heeft waarschijnlijk zelfs nog ineens niet gezien wie dat is. Nee. Maar hij slaat hier een gsm kapot op de grond. En die kleine zit wel met een blauwe plekje op zijn hand, heb ik gezien. Hè? Ja, is dat zo? Ja, wat veel erger is voor die kleine, is dat Ronaldo hem uitgenodigd heeft om op het Old Trafford een match te komen bekijken. Dat is de grootste straf eigenlijk. Dat is pijnlijk. Maar stel, uw kleine staat te filmen, Taki. Ik vind het echt belachelijk. En een profshotter slaat... Mijn kleine krijgt geen smartphone. Ja, maar stel dat jij een plezante pa zet en hem aan een smartphone geeft. En Cristiano slaat op uw kleine zijn hand. Hang jij dat dan aan de grote klok in de pers en zo? Nee, ja. Ik zou wel iets naar Man United of zo aanschrijven, maar ik zou dat niet... Ja, je moet dat op een andere manier doen. Ja, dat is weer sowieso... Dat zijn voetbalsupporters. Marginaal Brits, Everton, dat zijn voetbalsupporters, dame, die... Er was echt niks aan. En het feit dat Ronaldo daarvoor moet op zijn Instagram gaan met een hele tekst om hem te verontschuldigen. Maar het is ook dom, hè. Hij moet het ook niet doen. Geeft die kleine gewoon een nieuwe gsm? Of geeft hem desnoods 4 nieuwe gsm's? Maar... Zitten nu met 4 gsm's? Laat het passeren, omdat het maar extra centen kan... Ja, verkopen. Maak er een illegale gsm-verkoper van, zegt hij. Goeie pa. Een goeie vader. Nee, ik vind het wel. Ik hoop dat de kinderzorg meeluistert. Een belachelijk incident. Maar. Enfin, die 3 punten zijn wel belangrijk voor Everton, zoals gezegd. Wat is nu een marge? 4 op Burnley. Ja, ze hebben evenveel matchen nu? Of nee? Jawel. Nu hebben ze evenveel matchen. Ik denk het wel. Ik ga dat snel nog dubbelchecken. Ja, en ik denk dat ze er 1 meer hebben dan Norwich en Watford. Waarvan dat we al 50 keren die ploegen hebben afgeschreven, maar die af en toe toch nog eens 3 punten pakken, waardoor we die nog altijd niet tot dood hebben begraven zijn. Gevoel dat Norwich met die 3 punten zelfs... Ze zijn er niks mee. Ze hebben er 6 meer dan Watford inderdaad, die 19e staan. En Watford heeft 1 wedstrijd meer ook dan Everton. Maar het pijnlijke natuurlijk is dat al de rest heeft punten gepakt. Dus Leeds is onder die Jesse Marsh gewoon als een trein vertrokken. Brentford is als een trein vertrokken. Ja, wow. Die staan al op 36 ondertussen. 13, die hebben evenveel punten als Aston Villa. Ja, die zijn echt... Het is niet normaal. Die zijn weg. Goed, hè, want tegen West Ham ook wel weer... Newcastle heeft gewonnen, die zijn weg. Ze zijn allemaal eigenlijk weg. Al die ploegen daar zitten zo rond de 36, 37 punten. En 37 is de jongste jaren de vroeger zeiden ze de vroegere 40 punten grens. Vroeger zeiden ze 40. Nu is dat 3 punten minder. Dus natuurlijk die ploeg, Leeds zit ook al op 33. Leeds heeft wel 2 wedstrijden meer dan Everton en Burnley. Dus pak dat, stel dat Everton 6-6 haalt in die wedstrijd. De run-in van Everton is geweldig moeilijk. Ja. Ik bedoel maar... Het gaat volgens mij nog altijd tussen die 2, tussen Burnley en Everton. Ja. Maar terwijl ik woensdag dacht... oei, Burnley is erover. Tikje, Everton gaat eraan. Is het nu
het gevoel dat ik heb is andersom. Is die Weghorst is ook volledig... Hoe goed dat hij was in zijn eerste drie matchen, ik heb hem te snel gehyped. Maar het is nog hetzelfde probleem, want Cornet kreeg gisteren ook een kans dat je denkt... Van op een meter mist hij een open doel. Het is toch nog iets anders als je echt moet winnen. Hes op de kelen. Ja, dat is echt... Ik denk niet dat wij dat kunnen inschatten, hoe lastig, hoe moeilijk dat is ook. En je voelde wel aan Norwich dat die hadden zoiets van, voor ons maakt het in principe niet meer uit, want we kunnen maar nog 3 punten pakken. Maar... We zijn al veroordeeld, 6 keer, zeker in Kick & Rush podcast ook. Dus dat speelt mee. Dat speelt mee. Watford ook, hetzelfde. Die komen er volgens mij, jammer voor hen, want we hebben minstens 1 luisteraar die Watford supporter is. Ze kunnen thuis geen matchje winnen, hè. Dat is een ramp, hè. Maar als ik die van achter zie spelen, en ook... Kabasele, ik vind een fijne mens, hè. Daar niet van. Maar, en dan hebben ze er nog een naast gezet in een Samir. Dat ik denk van, zijn die echt expres gaan zoeken naar de minst goede speler in Italië? Of alleen van Udinese. Echt een loge selectie. Ze hebben nog Troost de Congo ook achter de handen. Ah ja, wel ja. De minst goede pakken en zeggen van, kom, probeer jij nu een keer hier. Heb je Rafinha gezien? Nee. Zijn viering? Half. Zijn viering niet gezien? Nee, wat was dat? Het gaat belletje doen enkelen als je het vertelt. Hij scoort een goede goal, een chique goal. En dan wilde hem naar de cornervlak glijden. Ah, dat doet nog altijd pijn. Ik daarna zien dat pijn. Dan vast in de grond of wat? Dus hij zet zijn knieën op de grond en hij struikelt. Dus hij glijdt niet door. Ja, nee. Dus het gras was niet nat genoeg. Maar. Dus ik herinner me het feit dat Eden Hazard 5-6 jaar geleden, toen hij bij Chelsea speelde, ook altijd op die knieën. Ja. Dat hem dat is afgeraden om dat te gaan doen. Maar het is nu twee matchen op een rij dat ik het zie. Ik zag het ook bij Fabinho in de Champions League match tegen Benfica, toen Luis Diaz had gescoord. Ja. Dat hij ook glijdt en ook direct... Ja, dat blijft steken. Ja, dat steekt in dat gras. Ik heb 4 dagen golf gedaan nu, de Masters. Jawel, dat slaat altijd een plag uit, hè, als je slaagt. Ja. Een stuk grond, hè. Jawel, ik heb nooit zo'n grote plag gezien als die van Rafinha van de zondag. Ja, maar die heeft zijn Rafinha, knie gemaakt, hè. Maar hopen van niet, maar hij is wel gewisseld. Nee, hij wel, dat was ook nog een mooi beeld. Hij werd gewisseld en hij ging in de tribune gaan zitten, maar hij kreeg een koptelefoon op. Met het live commentaar van de mens van Sky, die bezig was aan het commentaar te geven. En die mens was over Rafinha bezig, ze nemen Rafinha in beeld. En die zei van, ja, Rafinha, supergoeie match gespeeld, duimpje omhoog. Zijn smel was echt mooi. Ja, echt top gedaan, top moment. Dat was goede tv. Ja, dat was echt top moment. Ja. Dat moeten ze meer doen. En die commentator ging daar ook in mee en stelde zo wat vragen en zo aan Rafinha. En dan deed hij zo met wat handgebaren, gaf hem wat antwoorden. Dat was echt een leuk moment. Zeg maar, we hebben alle ploegen besproken, maar we hebben 1 ding laten liggen. Eenmaal van in het begin. Er is iets uitgekomen over Man City, want we waren hier Hosanna en blij en knap. En het is, dat is het ook. Volgens de supporters is het een complot. Hè? Dus omdat het net uitkomt voor de match tegen Liverpool. Het gaat dan over... Wacht, we gaan het even moeten plaatsen. Want, het gaat dan over Der Spiegel, die nieuwe geheime documenten heeft gelekt. Die hebben vroeger die papers, die Panama papers en zo ook gedaan, die voetbalpapers. Maar het komt in principe ongeveer op hetzelfde neer als zoals het een aantal of een jaar geleden was met de Financial Fair Play toen ze voor de UEFA moesten komen. Het is in diezelfde lijn, maar het zijn documenten die nu gelekt zijn, vooral over de tijd van Roberto Mancini. Het contract onder andere van Roberto Mancini is gelekt. En ze worden nu, blijkbaar is de Premier League al 3 jaar bezig met een onderzoek. Maar ze gaan niet zomaar een onderzoek doen, de Premier League. Dat is omdat er clubs dat vragen, dat er een onderzoek wordt gedaan. Dus ze zijn daar blijkbaar al 3 jaar mee bezig. De documenten zijn nu naar buiten gekomen over het contract van Mancini, dat hij op zijn normaal contract bij Manchester City verdient hem 1,4 miljoen. Maar hij had een ander contract. Dat was dan een contract voor diensten dat hij moest doen. Consultancy dingen dat hij moest doen voor Al Jazeera. Al Jazeera werd dan betaald, of is eigendom van Sheikh Mansour. Sheikh Mansour, baas van Man City, dat via zo wat omwegen kwam dat geld dan bij Roberto Mancini terecht. Er stond nog van alles op. Vluchten voor zijn familie, taxis dat hij mocht genieten. veel meer geld dan dat er op zijn normale loonbrief stond. Zodat dat ook niet meegeteld werd. Dat zijn illegal payments, zo wordt dat genoemd. Dus wat hebben ze nog gedaan? Ze hebben jeugdspelers contracten gegeven, ze hebben centen betaald voor jeugdspelers, zoals Brahim Diaz, Jadon Sancho. Dat zijn jongens die ze onder contract hebben gelegd om die op die manier naar City te halen.
En illegale sponsoring, dat is ja, nog eens bekeken. Dat wisten we al, van de opgeblazen sponsorship deals. Dat wisten we, dus dat wordt nu nog eens onderzocht. Maar ben benieuwd wat er daarvan gaat komen. Ja, ze hebben zich moeten verdedigen, alleszins. Ja. Voor de UEFA, of voor het CAS zelfs. Voor het CAS, ja. Arbitragehof. En het grote probleem voor City is, als dat inderdaad uitkomt nu, dan is niet dat ze de regels gebroken hebben van het financial fair play, maar dan is het veel erger, want dan hebben ze mijn eed gepleegd voor het CAS. En daar moet je eigenlijk verplicht de waarheid spreken. Dan zijn ze pas echt met een serieus probleem. Dus dan moeten afwachten. Ik vind, wat mij betreft, is straf dat de Premier League dit al zo lang aan het onderzoeken is. Ik ben benieuwd wat er van gaat komen. Het kan ook weer de scheet in de fles zijn die we de laatste jaren zo vaak gezien hebben, ook bij PSG. Bij Chelsea was dan toch een transferverbod voor eerst twee periodes, dan toch maar één periode. Ja. Dat was voor die jeugdspelers. Ja, hè? Maar dit is nu en jeugdspelers, en illegal payments, en opgeblazen sponsorship deals. Mag wel een keer stoppen, hè. Ja, kijk, het zijn dat Leroy zei dus straks, het zijn de nouveau riche die vroeger nooit de grote topclub waren en plots daar wel staan als topclub. Nu zijn ze een topclub, we zien ze heel graag bezig, we zien Kevin heel graag we kunnen het spelen. Wel los zien, hè? Natuurlijk. Het voetbal zie ik los van het gedoe ja, achter ja, absoluut, schermen. Maar ja, die club wordt... Anders kun je gewoon niet genieten van anders club. Wordt het als je bij alles vragen moet stellen, dan... Maar het is wel iets dat we in de gaten moeten houden en dat we zeker ook in dit soort podcast moeten brengen. Daarvoor zit jij hier, hè? Jij zit ja, maar ik heb zo, gevoel, ik heb zo het gevoel dat ik zo altijd de saaie verhaal moet brengen. Dus nee, de overname van Chelsea, de... Ja, maar... Ja, dat zijn gewoon dingen waar daar kunnen we geen debat over voeren of zo. Nee. Hey, dat is top dat je dat brengt, maar ik kan er weinig bij in de pap brokken, want... Stel je maar eens de vraag waarom dat jij dat altijd zei, dat ja, die dat moet brengen. Dat mij dat interesseert ook wel. Ah. Heb je de foto gezien van Nick Candy? Ik heb hem doorgestuurd op WhatsApp. Nee, naar mij gestuurd. Op WhatsApp, ja, in onze groep. Nick Candy op de foto met Nigel Farage, met Holy Valance, zijn vriendin. En met... Niet gezien. Donald Trump. Ah ja. Dat ik zei van een nieuw bot in de maak voor Chelsea, want het is nog altijd niet afgerond. De 18 april wordt het afgerond. Dat gestuurd? Dat was tijdens de Champions League match of zo. Nee, van het weekend denk ik. Oké, kan zijn. Eén grote roes. Dus misschien gaat Donald Trump nog... Chelsea overnemen. Oh my god, kom op. Het kan nog, hè? Ze kunnen nog... Het hoeft niet, we gaan naar de fantasy. Hey, kom naadloos op, man. Van geweldige Trump, foto. Van hey, Trump naar fantasy. Ja, ik zag een brugje, we maken het gewoon. Dat was geen brug, toch? Nee, totaal niet. Ja, gewoon opblazen. De weatherman van Bart Spilaire staat nog altijd eerste in onze Kickers Travel to Sports League. Heeft een kloofje van, denk ik, een kleine 30 punten of zo. Dus er is nog veel mogelijk. En onze leider in het maandklassement is Nelly Sterks. En zijn team heet Sexico. Lang over nagedacht, denk ik. Sexico. Niet veroordeeld, niet. Is dat een match? Maar dat zou wel een goede bijnaam zijn voor Man City, Liverpool. Maar vind jij dat een goede bijnaam? De Sexico, in plaats van de Classico. En de Vlasico, jij een Vlasico. Dat woord wordt niet gebruikt waar ik gewoon, hè, Vlasico. Ja, ik weet niet wie dat ooit... Had vroeger ook een Wasico. Wouter Laarmans dat gelanceerd. En een Wasico had ook Lokeren Beveren. Dat is wel een uit de hand gelopen grap. De Limbasico. Sexico. De Limbasico. Wasico, wordt dat gebruikt? Nee, we zitten hier met een Waasland Beverman, die zegt ook dat dat niet gebruikt. Ik zeg toch niet dat... Jawel, dat wordt wel gebruikt. Niet door de maar mensen zelf. Maar niet door zelf. De mensen zelf. We moeten daarmee stoppen. Alleen één Classico, en dat is Barça Real. En voor de rest... Nee. En Sexico mag dan maar nee, jongen, mee, wel meedoen in onze Sexico, fantasy. Alsjeblieft. We gooien hem uit onze league. Echt sorry, waar, sorry, Nelis. Maar nee, maar ons niet aan hoe dat je mag dat als naam hebben voor je ploeg. Daar is gewoon niks mis mee. Maar gaat dat niet gebruiken? Je mag dat echt niet gebruiken voor Liverpool City, hè. Oké, misschien komt er wel weer een rare uitleg waarom dat zijn. Dat is vaak het plezantste aan dit rubriekje, is dat we mensen eigenlijk altijd hun naam moeten verklaren. Ja. Gulle lacht die altijd uit met een naam. Ja, wat namen zijn dat? Je moet daar respect voor hebben, je weet niet wat erachter zit. En het stoort mij bijvoorbeeld ook verschrikkelijk dat dat zonder hoofdletter is. Hè? Ik heb dat copy-paste, dat zonder hoofdletter, dat stoort mij. Een naam moet met een hoofdletter zijn. Ja. Trouwens, dat is niet uitlachen. Nee, we zijn benieuwd. We zijn, ja. Ja, oké, okay, benieuwd dan. Oprecht benieuwd. Ça va? Jij maakt het ons nu uitlachen. Ja, voilà. Jammer dit. Goed, we gaan nog wat reclame maken voordat we stoppen. Mid-mid, nieuwe aflevering deze week met Wesley Hood. Yes. Want Anderlecht heeft play-off 1 bereikt, dus dan komt hij. Ja. Dat is goed, hè? Ik wou hem echt niet maken. Dat is goed, hè? Ja, dat is goed.
Dat is verongelijk. Verongelijk is toch beter. Nee, ik kijk er naar uit, want ik hoor hem graag bezig. Wees niet goed. Ja, dus een Nederlands accent is wel plezant. Ja, trouwens. Ja, ja, en hij moet tegen Antwerp zijn ex-ploeg. In play-off 1. Dat is leuk. Ik vind dat allemaal leuk. Vals plat. Was aflevering het? Geweest. Geweldige aflevering. Met Hannes Damon. Echt geweldige aflevering. Was echt plezant. Ik heb niet geluisterd. Een bizarre, vreemde aflevering, maar ja, toch een geweldige mens. Het heeft wat. Is X&O's, is er ook. Ja, er is een preview Dennis. Waar de playoffs beginnen bijna in de NBA. Ja, de Lakers NBA. Zijn er niet bij. Het NBA-seizoen is afgerond. Het is met Thomas van den Spiegel is grote vooruitblik op de playoffs. 7:00. Waarschijnlijk. Ja, ongeveer. Een dagje of 3. Ik hoop dat ik een paar keer naar Eupen moet dan. Dan kan ik dat beluisteren. Het is weinig Premier League, hè, komend weekend. Het is allemaal... Het is een deel... Focus en fake-up, ja. Maar wel nog de ploegen voor de vierde plaats spelen, hè. Weer een sexy code dit weekend. Zondag. Op Wembley nu. Op Wembley. Het is direct gelanceerd. De Wembley sexy code. De Wembley sexy code. Stop daarmee, jongens. Echt, lief. Je doet maar om je te pesten, Takkie. Allee, te plaatsen. Volgende week zijn we er terug. Yes. Gaan we er nog eens over nadenken? Er zijn wel wat interessante matchjes op zaterdag. Vooral de snus en korte, denk ik. Ik moet pas maandag vieren. United, Tottenham en Arsenal spelen alle drie op zaterdag. Dus het gaat wel een cruciale weer zijn. Oké, we gaan in de ogen houden, dan komen we toch. Oké, het is goed. Jij moet niet komen, want jij zit tegen seksico's. Ik moet pas maandag vieren. Wat viert je nu op pas maandag? Mijn zoon doet mee aan de loopwedstrijd. Verplicht waarschijnlijk. Ja, verplicht. Nee, als hij weet, krijgt hij een gsm. Je moet weten of hij krijgt geen gsm voor zijn 18. Absoluut niet. Absoluut niet verplicht. 500, is een goede loop. 500 meter, geen idee. 500 meter? 500 meter. En daarom zit jij een hele dag niet beschikbaar voor ons. Hij moet daar zijn, ja. 500 meter. Dat is op de middag. Ja, oké, kom. Laat hem, en dan laat moet hem gerust. Er moet achteraf ook nagebabbeld worden. Dus. Ja, nagebabbeld. Analyse van hoe recht hem zijn 500 meter gelopen. Ken je dat? De vaders gaan napraten in de kantine. Goed, kom. Het is goed geweest. Je moet al niet meer komen. Nee, het is goed. Is dat verplicht? Nee, jij moet al niet meer komen. Jacob Vermanderen mag komen in de plaats. Volgende week dan gaan wij het deftig hebben over de wedstrijd die dan gespeeld wordt. Niet al te veel. Ik zal dus, zo wat saaie dingen opzoeken in Takkie's aan plaats om te vertellen. Ik zal het doorsturen. Hey, dat vind ik ook. Ja. Graag uitgetypt dat ik het gewoon moet aflezen. Ik ga dat onthouden. Dat zou zo tof zijn dat ik het gewoon moet aflezen van u. Goed. Goed idee. Bedankt voor deze week alvast en graag tot volgende week.